Zondebokken. Een film over brute rovers die in de 18e eeuw rauwe overvallen pleegden op boerderijen en kerken. De Bokkenrijders. Een van de populairste thema's uit de Limburgse geschiedenis. De opnames voor Zondebokken werden voor een deel hier gedraaid in Openluchtmuseum Nonke Buske in Schinveld. Dit huis is gebruikt als een van de overvalscènes. Nee, we krijgen er geen genoeg van, dat is juist. En we denken elke keer opnieuw van nu wordt het toch eens tijd dat het echte verhaal verteld gaat worden. De Bokkenrijders, dat is een van de donkerste pagina's uit de Limburgse geschiedenis. Er zijn naar schatting meer dan 450 onschuldige mensen gestorven tijdens die 50 jaar dat ze actief waren. En ik vind dat toch een heel belangrijk verhaal om dat te vertellen. De verhalen over de inbraken en overvallen van de 18e-eeuwse Bokkenrijders werden een eeuw later opgepakt door romantische Limburgse schrijvers als Pieter Ekrevisse. Hij schrijft in de 19e eeuw boeken die veel navolging krijgen. En het verklaart ons beeld van de duivelse bende der Bokkenrijders. Nou, het is natuurlijk verschrikkelijk romantisch. Het is een beetje gothic, hè, van duivelsachtige bezweringen, een soort heksensabbat. Het is ook een beetje Sopranos-achtig georganiseerde misdaad en bendewezen. En het is historisch met brute folteringen en terechtstellingen. En het is ook eigenlijk een uit de romantiek stammende herinnering. De romantische blik op de Bokkenrijders hebben historici inmiddels doorgeprikt. Ook in de film Zondebokken is meer oog voor de rauwe werkelijkheid op het Limburgse platteland in de 18e eeuw. Dit was een hele arme periode hier. Mensen moesten echt knokken om te overleven. Dat is trouwens ook het thema van de film. De kleine man die altijd de dupe is van een bepaalde elite. Inmiddels is er nog een mythe doorgeprikt. Historici weten inmiddels dat die ene grote, goed georganiseerde duivelse bende van de Bokkenrijders nooit bestaan heeft. En dat was een spookbeeld in de hoofden van die drossaarden en die schouten. En daar zijn die arme sloebers, die inbrekers, de dupe van geworden. Ja, het waren meerdere kleine kruimeldieven en dat werd uitvergroot door een soort een complottheorie.